Goedemorgen. Het is vandaag zaterdag, een dag voor het NK. En ik sta op punt om even lekker los te gaan fietsen. En niet zomaar los fietsen. Ik ga los fietsen met mijn oude DSB, waar ik ploegmaatjes. Ze hebben hier een soort van reunie en dat is heel erg leuk. Dus ik ben blij dat ik ze eventjes kan zien. Dus we gaan lekker genieten. Even lekker fietsen. Het is allemaal nog jong. Moet je morgen nou niet gaan fietsen? Ja. Mooi, hè? Nou, echt zo geweldig hier. Zo'n moraaltochtje. Goedemorgen, het is zondag en vandaag is het NK veldrijden. We kunnen vandaag mooie kleurtjes verdienen en ik heb er eigenlijk wel, ja, ik ben er wel klaar voor. We hebben een hele mooie camper en ideaal, het park is op loopafstand, in ieder geval op fietsafstand van het parcours. Dus we blijven lekker hier, ik kan hier mijn voorbereiding doen. Dat is eigenlijk wel chill. Ik ga zo meteen nog even een pannenkoek opeten, laatste losfietsen, rugnummer ophalen, parcours verkennen en dan gaat mijn warmingen, echte warmingen beginnen. Check, de nieuwe belettering op mijn auto. Zo, dat is echt zo gaaf. Mijn naam. Wauw, mijn naam. Oh, mijn nieuwe sponsoren. Kijk eens. Speeltuin. Nu ga ik lekker warm fietsen. Ik was echt triek goed. Kon ik gewoon een beetje mooi doorfietsen. Dan ga ik vanuit dat het in de wedstrijd ook gewoon lukt. Dus nu zijn er zojuist een paar leuke fans gearriveerd. Dus aan de aanmoedigingen zal het niet liggen. En ik ga lekker genieten. Wie gaan we aanmoedigen? En waarom? Hey, binnenkant hè. Gaat kei goed. Hup Sanne! Hey Sanne! Hey, hoe fiets je weer? Ja, ja. Jullie aanmoedigingen, was echt super leuk. Mijn resultaat ben ik wel een beetje teleurgesteld mee. Maar ja, als je ruim een week ziek bent geweest, dan kan je wel niet anders verwachten dan dat je power mist. Ik mis echt power op de rechtstukken. Maar verder heb ik wel echt genoten van de wedstrijd en ik heb lekker gereden. Dus ik ben gewoon wel happy. En hopelijk ga ik de komende week gewoon kan goed trainen, blijven fit. En ja, dan kan ik nog een stapje maken, want ik merk dat ik, op zich gaat het wel lekker. Dus, maar dankjewel voor jullie aanmoediging, het was een gaaf parcours en tot de volgende keer.